Ja, dames en heren, welkom bij een nieuwe uitzending van Venray in Bedrijf. En ook vandaag ontvang ik hier aan deze tafel in het prachtige zaal 7 weer 3 ondernemers die komen vertellen over hun onderneming. En als eerste gast heb ik hier aan tafel André Linders. En André is al een aantal jaren actief als reparateur van Apple iPhones en andere Apple producten. Maar onlangs heeft André zijn dienstverlening uitgebreid en kan iedereen zijn of haar smartphone, ongeacht welk merk, bij hem laten repareren. André, welkom. Goeiedag. Ja, André, een paar jaar geleden was je ook al eens te gast. Toen heette jouw bedrijf iPhone Repair Service. Nu heet jouw bedrijf iWorks Smartphone Repair. Nou, wat is er nou precies veranderd en wat kunnen mensen bij jou komen doen? Nou, de grootste verandering is dat wij in tegenstelling tot voorheen alleen maar iPhone deden en iPads. Doen wij nu zeg maar alle merken Samsung, Huawei, Sony. Vandaar ook een kleine naamswijziging. iPhone Repair Service is te gericht op één product. Ja. En nu heb ik toch een bredere verwijzing wat ook gewoon meer aanspreekt. En de mensen van Apple vonden dat geen probleem dat je dat deed? Nee. Gelukkig. Nou, dus iedereen die zijn of haar iPhone of iPad een keer per ongeluk of smartphone laat stuiteren en er zit zo'n fijne barst in het glas, die kan bij jou terecht. Ja. Maar waarom was die overstap nou naar meerdere merken? Had je niet genoeg werk? Dat was wel werk genoeg, alleen de vraag was gewoon naar meer. Ik kreeg regelmatig de vraag of ik ook andere merken repareerde. Ja. En vaak deed ik dat wel, maar omdat ze dan zeiden van ja, omdat je dan iPhone Repair Service heet, vandaar ook die naamswijziging. Oké, en nu komt gewoon iedereen, Ja. iedereen komt binnen. Maar hoe gaat het dan in zijn werk, zo'n reparatie? Nou, mensen kunnen van tevoren een afspraak maken. Dat was ook geholpen op het tijdstip dat ze hebben afgesproken. Ja. Mensen kunnen ook spontaan binnenlopen. Op het moment dat het rustig is, dan kunnen we ook meteen helpen. En anders wordt er gewoon een nieuwe afspraak gemaakt. Of ze kunnen even wachten onder genot van een kopje koffie. Ja. Want hoe lang duurt een reparatie van een gemiddelde smartphone? 30 minuutjes. Oké, dus ze kunnen ook gewoon bij je aanschuiven of wachten en dan kunnen ze meekijken. Word je er niet zenuwachtig van als mensen op je vingers zitten te kijken? Niet meer. Voorheen wel, maar tegenwoordig heb ik daar geen probleem mee. Ik kan me ook voorstellen dat sommige mensen zelfs niet een half uurtje willen wachten. Bij een autobedrijf bijvoorbeeld, stel ik mijn auto moet laten repareren, dan krijg ik een leenauto of een leenfiets. Heb je ook een leenfiets? Nee, wel een leentoestel, telefoontoestel. Dus als mensen hun eigen toestel laten repareren, hebben ze altijd ook de mogelijkheid om tijdelijk een leentoestel te krijgen. Dit komt met name voor bij wat uitgebreide reparaties, bijvoorbeeld boulevardreparaties. Dat doet een bedrijf voor mij. Ja. En dat duurt ongeveer 10 werkdagen en dan geef ik in die 10 werkdagen gewoon de klant een leentoestel. Oké. Laatst zag ik bij Tros Radar dat er hele grote verschillen zijn in prijs en kwaliteit bij reparaties van smartphones. Klopt. Heb je dat ook gezien? Ja. Waar zitten die grote verschillen in? Dat zit in kwaliteit. De prijs-kwaliteit. Kijk, als je tegen een lage prijs krijg je gewoon een wat mindere kwaliteit scherm. Ja, en hoe weten de mensen in Venray en omstreken dat ze bij jou goed zitten? Ik hanteer een gemiddelde prijs en wij geven tegenwoordig 18 maanden garantie op een reparatie. Dus dat is behoorlijke tijd. Ja, dus jij garandeert gewoon dat het goed is en dat de prijs die je vraagt, dat ook een eerlijke prijs is. Dat is een eerlijke prijs en normaal 18 maanden garantie, dat is volgens mij in Nederland bijna uniek. Nou, fijn dat we dat in Venray dan wel hebben. Kun je trouwens bij jou alleen maar terecht voor reparaties en herstelwerkzaamheden of doe je nog meer? Nee, we hebben onze diensten daarin ook helemaal uitgebreid met het in- en verkopen van smartphones. Ja. Het aanbieden van accessoires. Want wat kun je bij jou zoal kopen dan? Wat moet ik aan denken? Alles. Je kunt een nieuwe toestel kopen en dat kan van alle merken zijn. Je kunt ook een refurbished toestel kopen. Een refurbished toestel is zeg maar een gebruikt toestel wat helemaal wordt nagekeken en waar de onderdelen die slecht zijn, die worden vervangen. En helemaal nagekeken en vervolgens gaan ze weer de verkoop in. Ja, dus het is eigenlijk zo goed als nieuw wat je dan aanbiedt. Ja. Ja. En zijn dat grote prijsverschillen, zo'n nieuw apparaat en een refurbished apparaat? Ja, dat scheelt veel. En wat is veel? Dat kan oplopen tot 200-300 euro. Dus dat is wel de moeite waard. Ja. Doe je nog meer? Ja, ik heb sinds kort hebben wij een primeurtje in Nederland. We hebben de eerste machine die een telefoon waterdicht, de moederbord waterdicht kan coaten.
Ja, ik snap dat uiteraard, maar mijn schoonmoeder die kijkt, die snapt het en die kun je even uitleggen? Ja, nou het moederblad is zeg maar het besturingssysteem van het toestel. Er wordt ook alles op opgeslagen, zoals foto's, documenten, e-mail en noem dat maar op. Ja. Wij kunnen nu onder hoge druk in de machine kunnen wij zeg maar een coatlaag over het moederbordje heen leggen. En dan kan er geen water meer doordringen tot het moederbord. Dus op het moment dat je hem in het water laat vallen of in de wc laat vallen, zijn jouw belangrijkste gegevens zijn gewoon beschermd tegen, ja, en dat... Oké, maar je zegt een primeur in Nederland. Ja. Je bent echt de allereerste. Ik ben de allereerste in Nederland, ja. Nou, dat klinkt heel erg stoer. Ja. Ja, ik zou zeggen, mensen, ga eens even kijken bij onze André. Misschien nog een laatste tip voor de mensen. Hoe kunnen mensen hun smartphone of tablet nou eigenlijk gewoon fatsoenlijk beveiligen? Dat is misschien eigenlijk geen goede vraag aan jou. Dat ze niet meer bij jou hoeven te komen. Ja. Nou, wij adviseren altijd gewoon een goed hoesje, dat verricht wonderen. Ja. Gewoon een goed hoesje, dat vangt veel op. Ja. Ja. Je bent nu een paar jaar bezig, André. Ja. Hoe ziet de toekomst voor jou eruit? Nou, op zich, ik denk wel positief. Naast dat wij ons eigen bedrijf zijn wij ook maatschappelijk doen wij dingetjes. Zo heb ik nu 2 mensen die bij mij werken, die wat verder van de arbeidsmarkt af liggen. Ja. Eentje komt dan vast in dienst en de andere die is op vrijwillige basis. Dus ja, ook in die hoek zijn wij actief. Oké, dus je bent je bedrijf steeds verder aan het uitbreiden. Ja. Nou, mooi om te horen. En wellicht dat we je over een paar jaar weer terugzien. En dan ben ik benieuwd wat je ons dan te vertellen hebt. Is goed. André, dankjewel. Ja, graag gedaan.